Nee, deze zijn niet meer goed. Hallo dames en heren, super tof dat jullie kijken naar een gloednieuwe vlog. Mijn naam is Enzo Knol en ik rijd nu nog in mijn eigen auto, maar ik ga even switchen. En hoe doe ik dat? Natuurlijk met mijn fantastische, magische handen. 1, 2, bam! En het is gedaan. Hoppakee, de auto even starten. Oh yeah, rijd ik even in een automaat. Geen idee, nee, ik wil die muziek niet. Nee. We rijden met een aanhanger. Wat moet ik ook weer doen? A. A is niet achteruit, maar dat is rijden in ieder geval. En N is neutraal. En R is achteruit. En M is volgens mij manual. Dus dat je het zelf doet. Oh yeah, en zo met een aanhanger rijden. Swag. Wat gaat er gebeuren? Eigenlijk heel erg simpel. Ik heb nog heel erg veel troep bij de oude woning. Dus die ga ik nu even uit het schuurtje halen en naar de vuilstort brengen. Samen met een vriend van mij. En die vriend van mij is Taus. Hey. Oftewel Taui, en hij heeft sinds kort ook een eigen YouTube kanaal, is hij ook mee begonnen. Misschien zullen sommigen van jullie het al weten, maar zo niet, check even zijn kanaal in de beschrijving. Ik geef hem meteen credits, want die man die heeft al zo hard lopen werken. We hebben namelijk een hele fucking auto. Echt helemaal, en de aanhanger zit ook tot nokkie vol. Dus we zijn echt heerlijk bezig. En de vuilstort is niet de hele dag open, dus laten we maar meteen knallen. Yeah. En dan hopelijk kunnen we alles van de oude woning vandaag nog hier weghalen. Dat zou super mooi zijn. Dat zou heel fijn zijn. Het gaat in ieder geval sneller dan verwacht. Ja, ik had verwacht dat we het misschien in 2 dagen moesten doen, maar dat is het niet. Nee, joh. En we moeten ervoor zorgen om doodlopende straatjes te vermijden, want achteruitrijden met een aanhanger, dat is... Zonder dat je iets kan zien. Ja, zonder dat je iets kan zien, ja. Dat is heel erg moeilijk. Dus weet je wat? Ik ga me even focussen op de weg. En we gaan straks alles eruit halen. Yeah. Ik heb er zin in. We zijn nog een klein beetje buiten adem, maar ik kan het gewoon niet geloven. We hebben alles echt ontzettend snel eruit gegooid. Ja, fucking beest. Hebben we echt goed gedaan. En ook shout-out naar de mensen die hier werken. Zijn altijd aardig. En die man die hielp ons heel goed, die was op een gegeven moment ook bezig met alles uitladen. Het is heel erg rustig. En het is best wel mooi weer. Dus helemaal prima. Maar wat kwam ik tegen? Gewoon iets wat ik kwijt was al heel erg lang. En ik ben zo blij dat ik in de doos keek voordat ik hem weggooide. Want er zat gewoon een gloednieuwe All-Star in. Juist. En natuurlijk niet 1 paar, maar 2 paren. Of ik bedoel... 1 paar. Ja, ik bedoel 1 paar. Gelukkig 1 paar. Miste niet eentje. Jeetje mina, die heb ik gewoon bijna weggegooid. Als je niet dat stukje plastic eraf had gehaald, dan was je ze kwijt geweest. Was ik gewoon weg. Had ik ze nooit meer terug kunnen vinden. Anyways, ik heb ze. Ik ben hartstikke blij. We gaan een nieuwe lading halen. Let's go. Volgende ronde. En je weet wat ze zeggen, hè? Nieuwe ronde. Nieuwe kansen. Zo slecht. Dat heeft echt geen... Nee. Heeft helemaal niks mee te maken, maar... Nieuwe kansen. Nieuwe ronde, nieuwe kansen om misschien weer iets te vinden wat ik kwijt ben. Hé, hey, daar gaan we voor. Yep. Yeah, Taui. Come at me. Let's go. Lol, deze kwam ik tegen en ik liep ze net rond en ik schoot gewoon voor de grap. Ik denk, er zit toch niks in. In één keer zit dat ding erin. Oh. De Dodge, het hek heeft je gesaved. Yes, eindelijk is die leeg, hé. Fucking hell, heb je hem al ooit leeg gezien? Nee. Ja, dit hoort er gewoon allemaal te staan. Dat stond al toen ik hier inkwam, dus dat laten we ook staan. Nu ga ik nog even met vegen en blik. Of blik en vegen, hoe je het wil noemen. Komt op hetzelfde neer. Gaan we dit even hierin doen. En dan hebben we alles weer volgeladen. De hele auto en de aanhanger. Maar om ervoor te zorgen dat deze lamp, die we niet meer kunnen gebruiken, want die is gewoon kapot, goed meenemen, moet ik even een klein beetje geweld gebruiken. Of nou ja, laten we zeggen een klein beetje knolpower. Ik denk dat dat beter op zijn plaats is. Want als ik dit zo erop laat, kan het er afschuiven. Dat is niet handig. Dus we gaan er even voor zorgen dat deze goed erop blijft. Zo, nu zit hij goed in de deur. Dus... Die gaat er niet meer vanaf. Nu doen we nog even het netje eroverheen. Helemaal Enzo stijl. Nu is het natuurlijk heel erg belangrijk om even te kijken als je naar de vuilstort gaat of er nog een mededeling is, hè Taui? Ja. Moeten we even kijken of er een mededeling is, want stel voor er is iets belangrijks aan de hand, maar vandaag is er geen mededeling. Nou, goed om te weten. Echt super droog. Ja. We zaten er allebei naar te kijken, zo van mededelingen.
Geen mededeling. Oké. Nou, Touwie, nu moet hij er nog uit, jongen. Was er niet eens een keer zo'n sprookje, dan moest je zo'n zwaard uit de steen halen? Ja! Arthur of zo? Ja, King Arthur, die moest een zwaard uit de steen halen. Dan werd hij koning of zo. Ja, dus als je deze eruit had, jongen. Dit is mijn zwaard. Het hele dorp heeft het al geprobeerd. Wow! Ja, volgens mij is het trouwens King Arthur. Als we het verkeerd hebben, dan lach ons maar uit en laat weten in de reacties wie het is. Ja. En, ik wil de gitaar van maken. Ik wou net zeggen, jij gaat gitaar spelen. Ik vind dit echt het allerleukste wat er is. Gewoon dingen keihard in een container smijten. Gewoon. Daar gaan we. Opgeruimd staat netjes. Kijk, dit is ook leuk, hè? Een bloempot, dan doe je even zo. Kapot. Touwie. Oh, goal! Al een tijdje hebben we niks gegeten. En van dat harde werk krijg je natuurlijk trek. En hij schudt al nee. En wat voor geluksvogels zijn wij gewoon. Echt heel erg geluksvogels. Dat we gewoon eten vinden tussen al dat troep wat we zojuist hebben weggegooid. Dames en heren, maak kennis met de augurk challenge. Ik kan het echt niet eten, man. Dan ga ik echt kotsen. Waarom? Ik lust het sowieso niet. En dit is waarschijnlijk 50 jaar oud. Hier staat de datum onder. Ja, dat dacht ik. Maar ik zat even verder te kijken. En toen kwam ik hier. Tenminste houdbaar tot juni 2017. Oké. Dus het is nog goed. Oké, maar ik hou er echt niet van, man. Ik vind het echt dus smerig. Ik dacht, weet je wat? Ik maak dit open. Wow. Ah, dat ziet er echt... Oh, dat ruikt niet lekker. Dit is echt zo erg. Oh. Ja, ik lust er wel eentje, hoor. Nee, ik ga even smikkelen. Ja, ik rong. Ik heb wel allemaal vuilnis aan mijn handen. Ik heb echt vieze dingen aangeraakt. Ja, mijn handen plakken een beetje. Ja, er zat zoveel troep met alles wat we hebben weggegooid. Maar ik heb toch wel trek in eentje. Ze zien er echt niet lekker uit, gewoon. Nee, ze zien een beetje over de datum uit. Ah, ik heb een wondje. Weet je hoe dat prikt in dat water? Oh, dat zure water. Ja, dat prikt helemaal in mijn wond. Ah. Wil je dit echt? Laten we het goed van dichtbij zien. Ja, sommige mensen denken, ik begin een beetje te trillen. Zie je dat? Ik vind het gewoon spannend. Maar deze vind ik niet heel mooi. Dus is wel vast wel mooier. Deze heeft ook gewoon een hele andere kleur. Aan links, voor de kijkers volgens mij rechts, is hier dus. Is hij helemaal groen, de andere kant geel. Oh nee, deze zijn niet meer goed. Nee, deze zijn niet meer goed. Deze zijn niet meer goed, gast. Deze zijn zo zacht. Zo hoort een augurk niet te zijn. Laat even die hap zien die je hebt gedaan. Ah! Je ziet al dat spugen bij. Ja, dit is echt een skin. Oh, kijk. Ja, nee. Lekkere frisse stortlucht. Oh, kom hier. Ik ga dit hoofdstuk afsluiten. Zo, deze gaan we ook weggooien. Ah nee, ze zijn niet meer goed, dus ik gooi ze toch maar weg. Lijkt me goed besluitje. Ja. Nou kan ik goed dat 2017 staat er. Ik denk dat een kauwgompje wel op zijn plaats is. Hebben we dat? Ja. Ach, gelukkig. Mijn handen zijn wel helemaal augurkachtig. Zal ik ze eruit pakken? Ja, heel graag. Wil jij de een in mijn mond doen, liefst schat? Ja, wil je niet dat ik het zo... Dankjewel. Klaar. We hebben nog even de laatste spulletjes meegenomen. Bumper is Steven aan het inspecteren op drugs. Geen drugs gevonden, hè? Goeie drugshand. En dan gaan we nu dit nog maar even droppen. En dan kan ik weer in mijn auto, eigen auto rijden. Ja, ik heb er niks aan toe te voegen, sorry. Ik stop wel met filmen. Mooi. Wat vind jij daar nou van? Zit Mikey gewoon weer jouw eten? Wat doet hij gek? Zit hij gewoon jouw eten op te eten? Ja, ik weet niet waarom. Mike staat op dieet. Is Mike op dieet? En die staat lekker allemaal klaar. Dus Mikey krijgt maar een aantal brokjes per dag, terwijl het hier gewoon klaar staat. Ja. Hè, snoepert. Vandaar zit je altijd te eten hier, Mikey. Ah. En Bumper vindt niet erg, hè. Bumper is zo'n lieve hond. Die deelt alles met de hele wereld, hè. Wij, twee mannen. Fucking stoere mannen. Ja, worden gestuurd naar een winkel om
een playborstel te halen. Juist. Nou, geen idee of Dee deze mooi vindt, maar dan gaat ze hem zelf maar halen. Wij nemen in ieder geval deze mee en we zien het wel weer. Een playborstel is een playborstel, tenminste zo denken mannen. Zo denken, ja. Dat was ik eventjes vergeten, maar Taui die is hier gewoon nog geen één keer geweest. Dus hij ziet nu alles voor de eerste keer. Hi. Hey. We hebben meteen maar even boodschappen gedaan, want Deetje die had geraspte kaas nodig. Voor het avondeten, want we gaan lekker... Oepsie. Dat waren mijn flesjes water. We gaan lekker pasta eten. Taui, gaan we hem laten zien? Ik ben heel erg benieuwd, Dee. Ik heb een toiletborstel. Ja? Ik weet niet of je hem goedkeurt. Is hij zo erg? Nou, ik vind hem prima. Prima, Taui ook. Oh, hij is heel fout. Ja. Hij is heel fout. Ik zei het. Ik zei het is heel fout. Het is heel fout. Dit hoort in zo'n Playboy-huis of zo. Waarom? Ja, ik vind dit echt raar. Oké, jij poept altijd zo over de geef, dus het is jouw playborstel, maar... Ja, nou prima. Ik pak hem uit, dus ik zet hem neer. Ik denk dat hij wel mooi staat. Oh, ik ben echt nasty. Ik zou zeggen, ga maar verder met waar je mee bezig was zo net. Jij wilde volgens mij een kauwgombal pakken. Oh. Ja, man. Er moet geld in, hè? Er moet wel dokken hier. Oh, je hebt nog kleingeld. Ik hoor dit. Wat moet in? Alles kan erin. Alles kan erin, zegt D. Het liefst een euro. Oh, 2 euro. Oh shit! Wat heb je? Wat heb je? Je hebt de vieste kleur. Is dit wel een kauwgombal? Gewoon een Malteser of zo die overdatum is. Nee. Ze zitten er wel al 3 jaar of 4 jaar in. Nee, ik heb wel viezere dingen gegeten hoor. Val mij. Holy shit, hij eet hem gewoon op, Dee. We hadden het er gisteren of eergisteren nog over. Hij komt van Friesland, hè? Daar krijg je niet zoveel. Dus, Ja, we hadden het er laatst nog over. Van... Hij eet alles. Als iemand dat eet, dan valt hij instant dood. Maar dat valt dus mee. Nou, ja, hallo. Het kan nog. Ik wou zeggen, het is nog niet in zijn maag beland. Ja, respect hoor. Blauw duimpje omhoog voor deze acties van Taui. Ik ruik het. Het is sterk, hè, die geur, die kauwgeur. Ja, het proeft ook heel sterk. Het is niet vies of zo. Viezere dingen gehad, hoor. Ja, dat willen we niet weten. Dat willen we niet weten. Zeker. Ik eet wel straks lekker macaroni. En wat doet Enzo Knol er dan overheen? En ik vind dat zo goddelijk, hè. Dat is niet normaal. Oh, lekkere ketchup. Moet je eens kijken, dames en heren. Oh ja, ketchup. Want ketchup is dat zwarte of zo, toch? Mm-hmm. Is lekker, Boppe? Boppe. Vindt hij leuk, hoor, dat ik dat kan zeggen. Wat betekent dat ook weer? Opa, hoog of oma? Omhoog. Oh. Wat wil jij nou weer? Boppe is toch ook opa of oma? Beppe. Beppe is oma. Oeh, bijna. Boppe, Beppe, hè? Boppe is boven. Boven? Ja. Dus ga jij nog even naar Boppe? Ga jij nog even naar boven? Dat kan. Ja, ze zeggen altijd Friesland Boppe. Dus hè, Friesland boven alles, dat zegt hij. Oh, daar staat dat dus voor. Ik denk dat ik nu heel veel mensen duidelijk heb gemaakt waar dat voor staat, Friesland Boppen. Want ik wist het altijd wel, maar niet waar het precies voor stond. Maar wij gebruiken Boppen toch voor erheen gaan of zo? Of rijden of... Ja, we boppen er even heen. Ja. Zo van, ja, we crossen er even heen. Ja. Zo zie je maar weer, hè. Het is gewoon een andere wereld, joh. Come on, man. Nee, joke, man. It's all Dutch, man. It's all love. It's all good in the Friesland hood. Oh. We gaan op wereldreis met Taui. We gaan even kijken of we hier wat vets kunnen vinden voor onze woning. Vandaag is er namelijk iemand langsgekomen en die gaat mij helpen om een hele vette studio te creëren in mijn knolhol. Mijn nieuwe knolhol in uiteraard de nieuwe woning. Dus daar heb ik heel erg veel zin in. Maar nu heb ik even een kast nodig. Ik heb misschien een bank nodig. En nog wat andere vette dingetjes. En ik wil even wat inspiratie opdoen. Dus laten we dan maar even naar een woonwinkel gaan. Yay, ik heb Mikey gevonden. Ik zeg, gekleurde Mikey. Mikey de spaarpot. Super cool. Hier heb je gewoon de grote versie van Mikey. Dan is zo'n ballonvorm. Taui die zei, ik ben hier al een keertje geweest. Dus ik zei, wat dan? Wat doe jij hier? Toen zei hij, nou, ik liep een keer de hele fucking winkel door met een paard. Herkennen jullie het paard? Die staat ook in de nieuwe woning. Die heeft Milan dus samen met Taui ooit hier gehad. Fucking geniaal. Ik moest het gewoon doen.
had iets speciaals verwacht bij deze stoel, want ik denk anders laten ze hem zo niet zien. Maar ik heb geen connectie. Wat vind jij? Ziet het er wel uit? Ik weet echt niet wat ik ervan moet zeggen. Weet je wat Touwie deed? Touwie die was van het filmen en dan heb je gewoon een schermpje, dus je ziet waar je filmt. En ik zei, hoe ziet het eruit? Ging hij zo naast het schermpje kijken. Je ziet het ook gewoon op het schermpje hoor. Hij loopt vast. Horen jullie dat? Lol. Ik zie het, Touwie. Dit is gewoon een stoel voor jou. We hadden het vanmiddag nog over koning Arthur. Nou, koning Arthur, ik zou zeggen neem plaats. Dit is uw troon. Dit is gewoon bestemd. Voor Touwie. Kijk dan. Ik mis nu alleen mijn deur nog. Ja, deze is bazig hoor. Swag, man. Hey, peace, hè? Dit lijkt net zo'n bong, ken je dat? Oh ja, dat je zo moet trommelen. Ja, dan moet je zo met zo'n houten stok met zo'n witte bal eraan en doe je zo. Oh. Volgens mij heeft dat een hele mooie naam. Maar... Ja, volgens mij ook. Geen drumstick in ieder geval, maar. Het is nog best wel een kaina bong. Kijk, dit is pas service. Je bent wel zwaar, man. Ben ik zwaar? Ja, een beetje een dikkertje. Ik moet afvallen volgens D. Nee, ik vind je mooi. Oh. Handen aan het stuur. Check wat ik hier heb, dames en heren. Dit is niet het enige wat ik heb gekocht zojuist. Maar ik ben hier wel echt heel erg blij mee. Dit is gewoon super chill. Hier kan ik hem dan gewoon vasthouden. Er zit nu een hete latte macchiato karamel in. En ook bijvoorbeeld morgen vroeg ga ik naar iets heel belangrijks. Dan kan ik gewoon lekkere koffie zetten en in de auto meenemen. En het drinkt ook gewoon super chill. Maar daarnaast heb ik ook gewoon een kast gehaald. En dat is iets waar ik eigenlijk nog meer blij mee ben. Want dat betekent dat we dus eindelijk een beetje van die dozen hier zo kunnen uitpakken. Zo. Dat krijg ik van als ik koffie iets te snel drink. Die kast die moet ik nog wel op gaan halen als ik hem zou laten bezorgen. Ten eerste, het kost me geld. En ten tweede, dan zou het nog wel een week tot twee weken duren. Niet zo'n zin in, want die kast wil ik zo snel mogelijk hebben. Dus die gaan we binnenkort ophalen. Maar ik verheug me echt super, super, super erg op morgen. Want dan ga ik iets heel tofs mededelen aan jullie. En het is echt onwijs gaaf. Ik ben er heel erg blij mee. Maar voor nu laat ik jullie nog even in spanning wachten. Sorry, het is een beetje een cliffhanger. Anyways, heel erg bedankt voor het kijken naar deze vlog. Hopelijk vonden jullie hem tof. Doe dan even een blauw duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren op mijn kanaal hier beneden. En hopelijk check ik jullie morgen allemaal bij een gloednieuwe vlog. Om 4 uur. En dan zeg ik, zoals altijd, dikke... Vette. Peace. Knol Power.